van Tichelen. 1 tegen 1 wordt het. Muren. Van Basten. Goed! Oh, wat een goal! Wat een goal! Wat een schitterend doelpunt! Ja! Altivista en welkom bij weer een nieuwe video. Ja, we zijn een heel speciale video. Ja, ja, het EK gaat beginnen namelijk. Ja, nog een paar dagen. Zondag, eerste wedstrijd van het Nederlands elftal natuurlijk. Hartstikke spannend, heel erg gaaf. Ja, jullie zien het al. Ik heb een speciale 88 shirtje aangetrokken met niemand minder dan Van Basten achterop. Ja, ja, dat waren nog eens mooie tijden. Hopelijk gaan we een mooi toernooi beleven en gaan de wedstrijden er iets beter uitzien als wat we in de oefenwedstrijd hebben gezien. Maar goed, we gaan het zien. Dus het leek mij een heel mooi moment om vandaag een hele gave review video te doen van een speciale reeks. Hoe kan het ook anders? Vandaag gaan we de voetbalrace doen. Ja, Funko heeft een eigen reeks voor voetbal. Zo heb je ook basketbal natuurlijk, is ook een hele reeks van. Maar voetbal ook. Het leuke is, deze reeks bestaat eigenlijk uit twee verschillende sporten. Ja, dat is heel erg apart. Hoe dat komt, laat ik zo zien. Het was een top 5 video, maar het worden er 6 toch? Het zijn 6 pops die ik ga laten zien. Echt heel erg gaaf. Dus voetbalpops. Ja, heel erg tof. EK komt eraan, heel tof. Ik hoop dat je ook meedoet met een leuk EK-polletje. Als je op Facebook zoekt, hè, er zijn nog heel veel pools waar je mee kunt doen. Echt heel erg gaaf. Dus maar ja, helaas is daar te laat voor als je mee wilt doen. Want ja, het EK is vandaag begonnen. Echt heel tof. Dus, maar goed, ik ga de pops laten zien. Heel erg gaaf. We beginnen met de voetbalpops. En waarom zeg ik dat? Dus laat ik het zo zien. De allereerste pop die ik wil laten zien is deze. Het is namelijk David Luiz. Ja, dat zijn namelijk gewoon normale voetbalpops. En even kijken, het zijn eigenlijk alleen maar clubs uit de Premier League die daar waar pops van gemaakt zijn. Zo heb je Chelsea, Manchester United, Manchester City en Liverpool. En Arsenal, 5 clubs volgens mij. Ja, de top 5 en daar zijn allemaal Funko Pops van gemaakt. Ik kan alvast bijzeggen dat ik helaas geen Nederlander heb. De enige Nederlander naam waar ik Funko Pop van is Virgil van Dijk. En die heb ik helaas nog niet, wil ik wel heel graag. Dus die is van Liverpool, nog wel tenminste. Dus ja, die gaan we niet zien op het EK, helaas. Dus daarom missen we hem niet. David Luiz trouwens ook niet. Nee, dat is een Braziliaan, dus die gaan we ook niet terugzien tijdens het EK. Heel erg gaaf, dit is van Chelsea, nummertje 6, David Luiz. En er zitten 3 sets in deze, 3 pops in deze set. Eden Hazard en Carrie Cale. Ja, allemaal spelers niet meer voor Chelsea. Allemaal volgens mij niet, alle 3 niet. Eden Hazard natuurlijk voor Real Madrid. David Luiz moet ik eventjes, weet ik even niet waar hij nou speelt. Ofwel... Kijk, ook een grote club. Atletico Madrid? Geen idee. Goed. Laat ik nog een keertje weten. Ik laat die boven wel eventjes zien. Maar dit is die nummertje 6. 3 pops. In deze set. Heel erg gaaf. Yes. Kijk eens aan. Ja, ik moet trouwens een keer nog een bijpassende broekje moet ik sparen. Hè? Bij een favoriet biermerk, Bavaria, kun je nou namelijk het bijpassende broekje bij scoren. Dat zal heel tof zijn. Dus heb ik dus een mooie set voor aanstaande zondag. Wordt heel tof. Volgende pop. Ja, is van onze zuidenburen. Zeg je goed? Zuidenburen, België. Het is namelijk niemand minder dan Kevin De Bruyne van Manchester City. Ja, die voetbalt er nog steeds. En die gaan we ook zien tijdens het EK. Is hij nou met masker of zonder masker? Dat weet ik even niet, want hij heeft zijn neus gebroken volgens mij. Dus vandaar dat hij volgens mij met masker speelt. Dit is nummertje 14. Ik heb hem in Protector zitten. Het is een redelijk dure pop op dit moment. Ik heb hem veel goedkoper gekocht toen. Kijk aan, Manchester City. Nummertje 14 is dit. Het is een hele korte set. Er zitten maar 2 pops in deze set. Ik weet niet of er daarna nog meer pops bij zijn gekomen in deze set. Dat weet ik niet. Ik zie hier nou maar 2 staan. Maar het voetbalveldje is redelijk leeg. Dus er kunnen nog wel een paar pols bij komen. Maar dit is nummertje 14. Kevin De Bruyne. Van Manchester City. Echt heel erg gaaf. Ja, een van mijn favoriete spelers trouwens op dit moment. Echt gaaf. De volgende pop die ik heb is uit dezelfde set van één van deze twee. Het is namelijk van deze. Dus we hebben ook meteen een full set video. Hoe gaan we dat? Het is namelijk Gabriel Jesus. Ja, ja, dat is deze. Ja. We hebben deze set compleet. Dus dit is een top 5 video en een full set video. Dat is gaaf. Kijk eens, nummertje 13. Gabriel Jesus. Heel tof. Voetbal volgens mij niet meer bij City. Dat kan ik helemaal mis hebben. Sorry voor de grote voetbalfans als ik het helemaal mis heb. Maar goed. Goed, tot zover deze 3 voetbalpops. Dan kun je zeggen, ja, hoezo 3? Je zou toch 6 laten zien? Ja. Maar ik zei het al, dit is de Funko voetbalreeks. Alleen Funko maakt geen onderscheid in het Europese voetbal en het American voetbal. Ja, dus ik heb nog 3 pops gehaald. Je kunt het ook zien. Ze zijn eerst met deze pops trouwens begonnen. Kun je zien, dit is nummertje 6. Nummertje 13. Nummertje 14. En daarna zijn ze overgegaan naar American voetbal pops. Dus ik ga ze even op volgorde doen. Ik heb er even uit een paar tijdlijnen in gehad. Ik heb namelijk, dit is de volgende, dit is nummertje 52. Het is Le'Veon Bell van de Steelers. Kijk aan, dat deze is nummertje 52. Ja, en daar is een hele reeks pops. Kijk aan, die er allemaal uit zijn gekomen. Heel erg veel. Dit is nummertje 52, zoals jullie zien.
Ja. Van de NFL. Hoe hier achterop staat NFLPA. Dat weet ik niet precies. Is dat de college? De college competition? Zou ze maar kunnen. Maar goed, dit is dus nummer 52. En jullie zien het al. Kijk aan. Allemaal dus hebben ze dus ook die voetbal, het voetballogo. Dus het is eigenlijk dezelfde reeks, terwijl het toch een andere sport is. Ja, dat is dus heel erg apart. Ik denk dat Funko niet realiseert dat dit eigenlijk een totaal andere sport is dan dit. Maar goed, de volgende die ik laat zien is weer eventjes van een tijdje verder. Het is nummer 52, dit is namelijk nummertje 104. Het is namelijk Leonard Fournette van de Jacksonville Jaguars. Ja, 104. Kijk aan, dat is deze. Ook van NFLPA zie ik. Ja, maar dit is ook een NFL pop. Heel erg gaaf. Mooi trouwens, ook met het stickertje erop. Hebben deze trouwens allemaal ook hoor. Die hebben ook allemaal een stickertje op. Deze heeft het Chelsea Merchandise logotje. En deze heeft het Manchester City logotje. En ik heb volgens mij ook nog een Arsenal pop. Maar die heb ik eventjes niet bij kunnen vinden. Tenminste niet heel snel. Die heb ik ook in de collectie zitten. Dus, en deze hebben dus allemaal het NFL stickertje. Kijk aan. En dan heb ik nog een laatste pop die ik jullie laat zien. Ja, de top 5 is eigenlijk compleet. Maar dit is Saquon Barkley. En dit is nummertje 118. Die is een van de latere pops. Dit is van de Giants. Kijk aan. Het leuke is, dit is van 100 jaar NFL. Kijk, kunnen jullie zien aan het logo. Er is een extra logotje bij. En natuurlijk de hologram sticker. Heel tof. En zoals jullie zien, ook weer een hele grote lange set. Met pops die eruit zijn gekomen. Echt heel gaaf. Saquon Barkley. Ja, echt heel erg gaaf. Ja, zoals ik het al zei, qua Nederlanders is er echt maar één pop van een Nederlander, Virgil van Dijk. Ik weet wel dat er nu volgens mij nog wel eens een keer wat custom pops zijn gemaakt. Volgens mij Johan Cruijff heeft er wel eens een keer een heel custom pop van weten te maken. Dus tenminste heb ik wel eens een keertje voorbij zien komen. Goed, dit was eventjes mijn top 5, top 6 die ik graag wilde laten zien. Ik denk, het is een mooi moment. Het EK beginnen. Gaat graag beginnen. Dus heel erg gaaf. Het is hartstikke lekker weer. Het is tenminste, jullie zien het misschien niet, maar ik zweet mijn eigen rot hier in de studio. Dus we gaan straks lekker naar buiten toe. Buiten, lekker mijn biertje, voetbal kijken. Biertje erbij, hapje erbij. Echt heel erg gaaf. Dat gaat echt heel erg tof worden. Dus ja, ik zou zeggen, allemaal hartstikke veel plezier. Ik hoop dat Nederland het heel goed gaat doen, dit toernooi. Maar ja, wellicht ga ik over een tijdje deze video terugkijken en dan denk ik van, oh jee, zeg, wat heb ik gezegd? Of wellicht zeg ik van, straks varen we door de grachten, hoe gaaf zou dat zijn? Ja, lang geleden, ik heb het wel meegemaakt, maar niet echt heel erg. 88, toen was ik 6 jaar, dus nee, ik heb het niet zo erg meegemaakt. Volgens mij het eerste toernooi waar ik echt de wedstrijden van gezien heb, is 92 volgens mij, was het Italië? Italië inderdaad, dat was het EK in Italië. Ja, dat heb ik wel meegemaakt, dat was heel erg gaaf. Het stond nog niet zo heel erg goed op volgens mij. Ja, nee, volgens mij niet. Maar ik weet dat ik toen al van die poppetjes gespaard heb. Dat was echt heel erg gaaf. Daar begon het eigenlijk al mee met die poppetjes. Voetbalpoppetjes, dat was een van mijn eerste verzamelingen die ik had. Dus daar is het al mee begonnen. Ja, goed. Dank jullie wel voor het kijken van deze video. Wat gaat er allemaal nog meer gebeuren? Mystery boxes, mailcalls. Echt heel erg gaaf. Funko Sodas komen eraan. Mystery Minis. Echt te veel om op te noemen. Echt, er staan zulke gave dingen staan er allemaal nog in de wacht. Die ik wil je laten zien. En ja, ik had al gezegd, ik heb een UV-lampje heb ik binnen. Dus we kunnen straks die hele gave backlight pot van Marvel kunnen nog een keertje laten zien. Dus daar gaan we nog een hele gave full set video van maken. Oftewel, veel te veel om op te noemen. Ga het niet missen. Hoeft ook niet. Hoe kunnen we ervoor zorgen dat je het niet mist? Heel simpel, hieronder kun je je abonneren. Doe dat en druk op dat belletje. Want als je op dat belletje drukt, ja, dan krijg je een melding of de nieuwe video weer online staat. En je ziet vooral vandaag een hele gave EK special. Hoe tof is dat? En aan die kant kun je natuurlijk een duimpje omhoog doen. Dat zou ik ook heel tof vinden. Ja, nogmaals, allemaal een heel gave EK gewenst. En trouwens ook voor degene mensen die kijken uit België of Duitsland. Ook heel veel Spaß. En Engeland allemaal. Have fun. Hopefully you also have a great tournament. Ik moet eerlijk zeggen, Engeland, ja, staat er iets beter op, vind ik, op dit moment als Nederland. En Frankrijk ook. Ga ik niet aan beginnen. Ik kan geen woord Frans. Dus goed, super voor het kijken. Ik ga jullie heel snel weer zien in een nieuwe video. Ik zie jullie heel snel weer. Groetjes, doei doei.